Ja, goed wassen hè. Kom eens hier. Kom eens hier. Ik heb het al gedaan. Ja, goed zo. Goed wassen. Die heb ik even daar zo zien. 1, 2, 3, Jongens, ik ben al overspannen nu. Is de video nog niet begonnen? Hoe hou je dat vol? Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik ben vandaag hier met deze schatten en dit is familie. Hoe heten jullie? Live. Nou, en ik heb wat voor jullie. We gaan heel veel pepernoten bakken. Echt heel veel. De grootste. We gaan hier die hele tafel, weten jullie al wat jullie moeten gaan doen? Kijk, we beginnen gewoon al hè. Nou ja, bij 6 zakjes. Even kijken, 2. Oh, nee, dat moest in de kom, schat. Doe het maar in de kom. Dan kunnen jullie daarna goed kneden. Kijk eens. Ja, klaar voor de kom. Doe eens blazen. Kijk. Dus wordt het. 12 lepels met water erbij gaan doen. Goed zo, hier, doe dit maar nog erin, jong. Goed zo, dat moet nog erin. Nou, kijk, het werk wordt voor me gedaan. Heel goed. Prima, jongens. Wie van jullie wil daar kneden? Ik. Of jullie alle drie tegelijk? Ja. Kom hier. Er moet wat water bij. Ik ga het op gevoel doen. Of laat mij. Oh. Dat is genoeg. Ja, kneden. Nee, ik niet. Kijk, nee, vind je het vies? Dat ruikt heerlijk. Goed Het zo. lijkt me op stront een beetje. Op stront. Godverdamme. Nog een beetje water bij. Ja, jullie moeten Nee, goed... je moet niet veel water erbij. Hier. Ja, dat moet 1 massa worden, hè? Dat wordt normaal heel Anne? hoog. Juk? Nee. Pijn aan de ogen. Nee. Wat dan? Dat was tot de kreeg. Jaden zit ook helemaal onder. Ja, jullie moeten goed kneden. Het is nog niet goed. Kijk, en de poeder aan de zijkanten moeten we ook pakken. Hier ligt ook nog een heel deel poeder. Oh, haal me dit eens even van de handen af. Ruiken. Oh, hier moet je eens. Oh, lekker hoor. Moet je zien? Geweldig. Goed kneden, jongens. Meer. Dit gaat weer helemaal goed. Zo zie je maar weer dat ik heel goed ben in pepernoten maken. Haren, alles. En lekker chat. Lekker schoon. Ja, mama komt met doekje. Ik weet niet of dit goed is hoor. Nee, je hebt veel te veel water erbij gedaan. Zou het? Weet ik wel zeker. Hey, wat meen je wat 6 eetlepels zijn? Ja, daar, die deed dat. Jouw schuld. Oh, dat krijg je nooit meer van die kinderen af. We gaan bakpapier neerleggen en dan rollen we het daarop. Rollen? Ja, of plakken we het daar erop. Ik denk dat die dan wel goed wordt. We kunnen dit proberen. Ja, toch? Dus, gaan jullie bakpapier halen? Ga eens bakpapier halen. Kom, help ons eens. Ah! Ik wist het, ik wist het. Waar is het bakpapier? Nou, Peter? Ja, ik weet het niet of dit de grootste pepernoot ooit gaat worden. Dit wordt missie mislukt. Ja, goed zo. Leg het maar erop. Oh. Nee, geen water meer. Oh. Zal ik er even uitgooien? Ja. Oh nee, oh. Hebben jullie zin in pepernoten? Oké. En nou uitvlevertje. We gaan proberen of dit... Ja, het is niet... Mijn grootste pepernoot thumbnail gaat niet meer op volgens mij. Clickbait is weer weg. Oké, ik ben benieuwd. Gaan we dit in de oven proberen te doen? Ik denk dat die wel goed komt. Als de oven in de fik vliegt, weet je hoe laat het is. Ik vraag me alleen af, gaat het ooit nog van het bakpapier af? Oh, we hadden misschien wat bloemen doorheen moeten doen. Nee, de bloem doe je op de tafel, zodat die blijft plakken aan de tafel. Kom, we gaan het de oven in doen. Yep. Hoe gaan we dit doen? Hallo. Optillen, heel rustig. Hopen dat het niet scheurt. Hij gaat er niet eruit. Wel. Kijk eens hier, hoe mooi. Ik denk dat de bakpapier wat te groot is. Ja, dat is... Wacht.
Dat is hem. Oh. Ja, ja. Tada! Nou Peter, proef wat je gemaakt hebt, Ja, Jan. heerlijk. Hop, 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 hop. Een klein stukje. Waar moest maar Een beetje droog. Oh, hij is echt heerlijk. Hoe zeg je dat? Een beetje week. Ja, maar hij is eigenlijk nog niet hard genoeg. Hij maakt een duimpje voor je. Ga aan die kant staan. Duimpje omhoog. Yes! Lieve mensen, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Dit was Good Life en Peter, natuurlijk, hè? Oh ja, ik ben er ook nog. En abonneer zeker op hun kanaal. Ja, want bijna de 300.000 hè, op Good Life, of niet? 2,5 nou. Oh, Ja. Ja. Goals, mensen, goals. Oh ja, draai er maar aan, ja zie je. Natuurlijk. Oké, doei. Doei. Doeg. Zet je hem uit en buiten. Jongens, ik heb het overleefd. Yes. Ja.